We moeten nog schiffen dat er niet met te zeggen valt. Dat er geen enkel puzzelstuk meer op zijn plekken rolt. We zitten woorden of van een geschreven tekst. Dat alles wordt gevisualiseerd en de verbeelding crasht. De grootste levensles besef je op het moment dat je doodgaat. De mens is quasi kleurenblind en zodat hij er dood gaat. De wereld is een val, een geval apart, de dans macabre. Hoop je dat er niemand nog de pasjes snapt, we zijn op doel. We gaan massaal terrasjes af, we vinden nergens een troost. Gelukkig dat je siggie en je koffie smakt. Storen in het ronde, alleen op de wereld. Maar je zag hem vroeger op tv, maar nu zit je in die 60 grap. Maar lachen doe je niet met de blik, is nu verzeurden, kom uit niks. De overgang onmiddellijk gebeurt zonder uphef of kleerscheuren. Voordat je dat beseft zat de tijen melancholie en kreeg het niet meer weg. Nu sta je blindelings door al dat op je pad komt. Het enige dat nu nog zeker is, dat is je afkomst. Maar wat hij gaat, stond niet geschreven in de sterren. Het raad niet opgelost, want het grootste probleem zit in de kern. En we weten we van fusie. We kunnen niet eens een simpel gesprek voeren zonder te montreren in discussie. Maak je geen illusie, ik zie niet aan het overdrijven. Zijn geen kwakzalver aan mijn woord, ga je niet overleden. De wereld is een aangekleed containerpark, zodat iedereen naar de zuivere lucht buiten de quarantaine snakt. We dumpen molens, brol en beten en in velden. En we snappen niet dat de causaliteit hem toe laat gelden in het feit dat we mozieker komen. Een uitgestrekte radius als slachtoffers wachtend op de raad van Doc Vesalius. Al de vrachtschepen stonden op bunkerolie en de raffinaderieën en de corrupte monopolie. Al die kutbedrijven melden het aan futselen van mijn homies. Ze klappen codetalen, weer sukkelen met emojis. Communiceren met asociale machines is zo logisch, lekker gretig toesnellen van de lawine. Applaudisseer maar dit die beelden in magazines en verzet je voor geen pitje tegen de stereotypes op tv. Bagatelliseert maar de problemen, ridiculiseert de meisje maar die spreken op het systeem. Fret maar je spek voor je bek, het effect van het antwoord op de hamvraag je niet treft maar beseft. Alles snap je pas in retrospect, neocolonialisme is het wat dat ego sterkt in het geloven van zijn eigen lik. Doe maar vodder in het publieke beeld verdween, maar in privé veel verrotterd dus een kloof. Polarisatie is het wapen dat de voorkeur draagt van de digitale slaven. Maar laat je niet misleiden, er is meer verdriet dan woede. Het is niet dat ik niet meer geloven, maar ik zie meer en meer ontmoedigd door de maas. Daarom dan komt met er vlotter pen, wat een product van de generatie met de holle stem.